De hele week trekken militairen van de Koninklijke Landmacht door Nederland om te laten zien wat hun werk inhoudt en hoe ze dit doen. Donderdag was Dordrecht aan de beurt. Het Statenplein was voor één dag omgetoverd in een militair terrein. Wat heb je allemaal gedaan? Dus ik moest zo met een zwaar balletje over het hekje gooien. En dit 10 keer. En dat was ook weer heel moeilijk. De balletje was ook heel zwaar. En daarna moest ik zo met zoiets zwaars, moest ik dan tot mijn nek en dan weer naar beneden. En dat was ook heel moeilijk, dat moest ik ook 10 keer doen. En als laatst moest ik die touw naar boven klimmen, daarmee ik heb een medaille gehad. En die 10 push-ups, is dat ook nog gelukt? Ja. Wel een beetje gesmokkeld, hè? Ja. Wij hebben hier de groepwapens. We hebben onze Colt C8. Dat is het kleinere model. Die is effectief op 200 meter. Wij hebben ook nog de Colt. Deze? Ja, dat is de Colt C8. Hij is niet zo zwaar. Hij is niet zo zwaar, inderdaad. Het is ideaal voor lichte omstandigheden. Het is voor dichte afstand, ja. Dat is ideaal. Dan ligt er hier een ding, dat is, ziet er heel bijzonder uit. Ja, dit is Jezus. Wat is dit nou? Dit is onze panzerbuis. Dat is om bepanzerde doelen uit te schakelen. Dus zie als tanks, boxers zelf. Al gaan we niet op onze eigen boxers schieten, maar ja, dat is voor dat soort dingen. Maar ziet dat er zo raar uit met zo'n tuut eraan? Die tuut is eigenlijk om in het panzer te schieten en ontploft de kop in het panzer, zodat je veel meer effect bereikt. Wij zijn hier om te laten zien wie we zijn, wat we doen en uiteindelijk om uit te stralen ja, dat we trots zijn en waar we voor werken. En uiteindelijk zijn we stiekem ook en daarom zijn we hier opgesteld staan om mensen te werven. We komen wel mensen tekort en die kunnen we er graag bij hebben. Daarom. Ja, er is veel te doen over het leger, dat mensen zelfs tijdens oefeningen pang, pang, pang moeten roepen. Ja. Hoe is het daarmee? Nou ja, goed, we zijn weer een stukje verder en we krijgen er weer wat mensen en middelen bij. Dus we hopen dat we dat stadium voorbij zijn en datgene wat wij hebben, daar vechten we mee. En de middelen die we hebben, daar doen we ons best mee. En dat is wat we krijgen. Hoe vindt u de opkomst hier qua publiek? Ik ben er blij mee. We zijn hier eigenlijk, eergisteren zijn we begonnen in Tilburg. Daarna zijn we gisteren gehopt richting Breda. We zitten nu in Dordrecht. Het krijgt wat bekendheid. Tegelijkertijd met het event wat we hier hebben, doen we ook nog uitzwermen over de landen. Dus we bezoeken ook de scholen. Dat zijn middelbare scholen. En dat zijn eigenlijk de mensen waar we hopen dat er geworven gaat worden. En wat we hier hebben, wat er hier komt en wat er doorloopt eigenlijk van daar richting het oude centrum. Daar ben ik wel heel blij mee. Ik vind het mooi. Is er wel wat potentiële soldaten mogen strikken? Ik hoop het. Ik hoop het. Een van de hoogtepunten was de landing van parachutisten. Er waren er 5 uit het vliegtuig gesprongen en er landden er 4 op het Statenplein. Waar de 5e is gebleven, is onbekend.